Hij is weer nuchter. Ik moet even bloggen. Ja, lekker weer. Dat het lekker weer is. Maar het is geen bloggen, het is vloggen. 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 Lekker weer, lekker peer. Lijkt op appel. Het lijkt echt op een appel. Ik zei ook altijd appel. Maar toen zei dingen dat het een peer is. Wie is dat dan? Sylvie. Ik weet dat het een peer is. Oh. Ik zei altijd appel. Oh. Oh ja, je bent veel te groot, dus ik film elke keer maar de helft van je hoofd. Kijk. Doe naar boven dan. Doe naar boven dan. Nou. We zijn in een skatepark. Zoals jullie weten. Lekker verven. Ik hoop in de zon. Vast niet. Ja, oh, dat pak een dikke plekje hoor. Oh yeah, good man. You're right there. Right there. Nice to meet you. And you, mate. Right there. Right there. En alweer iemand in zijn korte broek. Lekkere witte benen. Brr. Buitenkant door. Heb je al een plekje uitgekozen? Wat? Heb je al een plekje uitgekozen? Ik wacht gewoon even af. Ik hoef niet zo nodig. Het is wel leuk, maar hoeft niet per se. So scared. And you have to cut the cake. But maybe first Oh, but wait, hang out. maybe This one should go. Oh, is it? It's not- I think so. What? Yeah. Oh. I don't know if you have anything to eat. You can't eat a bow. Cake is more high than white. It's quite interesting actually. I'm so scared to cut her hand off. Why don't you just put it on the floor? Oh my god, what cake is it actually? Oh my god, sorry guys, it looks terrible. Watch out for the finger, please. What cake is it? I don't know. It It's a looks cake. really nice with the cream in it. It looks really nice. And then is it cut it like this? Yeah. Yeah, Cut it like that. small piece. Oh, and the plates. Get Oh, the yeah. plate. Oh, please. And cut it more. I'll cut it in 1, 2, Oh, you don't know. 3. this. No, half. Yeah. It is enough. Strawberry, bye bye. It's so big because it's so What do you love it? Ja, die laat al. Okay. Hold. Yeah. We zitten nu in een theehuisje. Thee drinken. We hebben lekkere jasmijnthee. Even opwarmen, want het is heel koud buiten. En dan gaan we weer naar Robin Hood. Toch, we gaan naar Robin Hood. Gaan we naartoe? Gaan we naar Robin Hood. Wanneer? Straks. Nee, hoeft niet hoor.
shoppen. Dan naar huis, slapen. En vanavond vuurwerk kijken. Ja, wat is vuurwerk? Om 7 uur volgens mij. 7 uur al? Ja. Maar dan is het al donker. En dan gaat Daniel weg. Oh, ik moet denk ik mijn lipstick bijwerken. Kijk. Oké. En we zijn weer onderweg om te gaan eten. Eigenlijk heb ik bijna alleen maar filmpjes met Eten. en eten. En we gaan weer eten. We gaan naar foodvlog maken. foodvlog. Van, een travel vlog. We gaan naar Nando's. Daar. We waren al net naar één geweest, naar een andere locatie. En die was vol. Dus ik hoop dat we hier naar binnen kunnen, want ik heb super honger. En we zijn met z'n 9, dus ik hoop dat het lukt. Oh jee. It's the same. Het wordt dus geen Nando's. Ze hadden een wachttijd van 40 tot 50 minuten, dus dat wordt het niet. Het wordt een of ander Asian restaurant. Dus we zijn benieuwd. Laat het jullie zo zien. Ons eten arriveert 1 voor 1. Het leek alsof er meer groenten bij Dit zaten. is zo lekker. Soft shell crab. Your bibimbap sauce, please. Oh, je hebt er zelfs een bibibibibab sausje bij. Bibimbap sauce, please. dat gaat voor Arnold af. Dus dat wel pribab. Het ziet er ook heel spicy uit, het saus. Maar ik zou niet doen. We hebben lekker gegeten. Heb je lekker gegeten? Ik ook. Oh, I have another one. Ja. Yeah. Dog, got one for the dog. And one for the dog. Ah. Eten gegeven. Want hij heeft vast honger. En voor zijn hond. Kijk. Ah. Wij zijn echt eerder zo dat wij hadden. Serious meal. Alsof Ja. wij het super echt zo van onszelf waarderen. Ja, hè? Het was heel fijn dat je het doet. Ik had er niet over nagedacht. Ja. Nee, maar dan komt dat die guy bij ons voor de deur lag vanochtend eens. Ik heb er heel veel gezien, die daklozen. Echt veel. Maar ik dacht er niet aan de tasje. Ben je nog steeds aan het filmen? Guys, do you want to walk? Oh, yeah. Let's walk. Dan kunnen we wat eten. I'm on the screen! Yay! I'm famous! Yay! Why I'm doing it? With my 15 followers. Yeah! Kijk daar zo. De hel. Wat is klaar? Zo klaar. Ja, het is een... Daar. Oh, wow. Dit is een guy die... Gayan! Waar is Gajan? Hij is achter ons, toch? Gayan! Je vuurtje! Staat aan, klaar. Klaar. Het vuurtje staat klaar. Nou, ik weet niet waar we zijn. Maar oh, ik moet ook wel kijken waar ik loop natuurlijk. Hè? Zo, maar
Please, Sylvie. Nottingham. But where are we right now? Wait. Forestville. Wait. What? Forestville. Forestville. So Wait. bright. So Yeah. bright. Yeah, so As we don't see you. Right. Okay, what's behind you? Fire. No. Guy Fawkes. It's Guy like an Fawkes. interview. Yeah, it's like Guy Fawkes. Okay, so the what fireworks. what is it exactly? Why are all the speakers? Oh, it's 9 o'clock. Bonfire light. Oh, bonfire! Be careful. Yes. I'm scared. Are you? Yes. If you fall, I will Oh, fall. I know. When we fall together. Yeah, roll. Like Yeah, we roll. I don't know. Because there are a lot of people over there. Ankle. What? The Machu Picchu. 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 I need to pee. Oh, Wauw, dat is echt mooi. superleuk. En we gaan nu naar de kermis. Yay! Die mensen die daar staan, die beveiligers is, staan lekker warm te wezen daar. Ja. Dus die is wel relaxed. Dat zijn de vuurwerkmensen daar waarschijnlijk. Oh ja, precies. Oh Lekker ja. opruimen. Wat een mega vuur zeg, tering. Dat caravan. Even energie uit, hè. Hey, we lopen zo terug naar de... Enjoying your mushy peas. The best. Change your life. Yeah, into diarrhea. No, you're not filming it, are you? Of course I am. Oh. Lo stupid. Watching you eating your Chestnut. chestnuts. Oh, Only just one one. Are we just on that? Dat Wat? ruikt echt niet lekker. Doe een Ziet er ook burger. niet lekker uit. Doe een No, burger. thank you. I don't want a burger. I can buy you one. No, Zo, thank you. hier, vanaf hier is het vuur mooi ook, hè? Ja. Alleen jammer dat je dan niet zo dichtbij kan. Ja,